Op 4 november kwam het droevige nieuws naar buiten dat Nicole Josi is overleden. De zangeres, die we vooral kennen van het muzikale duo Nicole Hugo, werd 74. Ondertussen is ook de doodsoorzaak bekend. Het ging al langer niet goed met haar gezondheid, maar ze stierf door een ongelukkig geval. Tijdens het journaal werd er ook aandacht besteed aan dit trieste overlijden. Echter krijgt journaal-anker Goedele Wachters nu heel wat kritiek, want veel kijkers vinden haar uitspraak onrespectvol. Typisch aan zo'n hecht duo dat je ze altijd samen beschouwt, maar was Nicole eigenlijk een goede zangeres, een goede entertainer, vraagt ze plots aan André Vermeulen. Die vraag schoot bij veel mensen meteen in het verkeerde keelgat. Op Twitter werd er al snel veel over geschreven en ze zijn niet mals voor Goedele. Totaal niet oké, redelijk ongepaste vraag, niet, waar is het respect, is dit serieus, en onrespectvol, klinkt het onder meer.